Hoe bevalt het op de fiets? Het is soms wel een zwier, maar het horen we in, maar ja. Ja. We beschouwen maar een beetje als straf. Wat best ik een dombo net? Ja, dat klopt. Dat is een behoorlijk domme fout. If you're gonna be dumb, you gotta be tough. When you get knocked down, you gotta get back up. I ain't the sharpest knife in the drawer, but I know enough to know. If you're gonna be dumb, you gotta be tough. I lit my brain with rot gut whiskey till my pain was chicken fried. And I had dudes with badges frisk me, teach me how to swallow pride. Maar waarom zit je op een fiets? Nou, ik heb me nog een skimmaakbedrijf. Schön. Ja, soms maak je wel wat een domme fout in je leven en dat moet je wel. Dat, nou ja, zeg even, nou maar weer nooit werkt hè. Even een paar biertjes en denk je van ja, je bent net dronken, maar je kan nog wel rijden. Ja, dat is, maar ik ken het. En toen blazen? Toen blazen inderdaad. Maar heeft ik nou ergens bij opzetten dan? Of, Nee. Ik reed naar huis en ineens reed de politie achter me aan. Dat kan je hem wel blazen, hè? Ja. Dat, ja. En dan ben je knap de lul. Ja. Ja. En nou? Nou ben ik weer even kwijt tot 3 december. En moet nog eventjes voorkomen. Dus dan zal we meer jaren. Slimmaatje is mijn hobby net. Nee, kringloopwinkel, dat vind ik maar mooi. Het waren gewoon spul verkepen. Ik hier tot sinds kwart heb ik een zaak in Balkhand. Dat heet de Malle Pietje. En daar verkocht ik een hele soort het waren gewoon spul, kringloopspul. Maar dat moest ik helaas dicht doen omdat het pand verkocht is. Dus ik ben nu een pand in Nijmegen aan het bouwen. En daar zou ik zin om daar verder te gaan. Maar waarom vind je dat zo mooi? Mensen helpen, dat is prachtig mooi. Dus daar hoef ik net een soort auto te verdienen. Had ik het maar naar mijn zin en dat horen meisjes, maar nou, die kunnen dan een goedkoop spul met me krijgen, dus hadden ze die auto verhoren dingen. Om de rekeningen te betalen en weet ik veel wat alle keer. Dat is mooi. En nou ja, dat we machinaal zag verder gaan natuurlijk, om de crisis terug te komen. When you get knocked down, you gotta get back up. I ain't the sharpest knife in the drawer, but I know enough to know. If you're gonna be dumb, you gotta be tough. Dan ben je bij Skenger Slappeter, bij het Dwarfshuis. En daar ben we aan het verbouwen met vrijwilligers en mijn ondernemer, dat is Hiemster uit Sint-Maarten. En we zijn nu z'n vier, dus dat wij binnen vrij vier binnen met de oud-timmeren. En je gaat hier naar beneden naast met de buis? Ja, hier lezen we die dikkere, 110. De 110 gaat naar de sleet aan. Ja, en dan een beetje later, zijn we er een bokje onder voor het zakje. Juist. Oorzon. Ja. Zo. Nee. Zo. Ja. Hoe lang ben je weer in Oldesham aan de gang? Nou, we zijn begin juni al begonnen. En nou ja. En dan ben ik een keer even met de vrouw voor wij in de sleurhut natuurlijk. Dat mocht. En nou ja, ik ga nog al een week of 12 zo wat omslaan. Nog even een middag dat ik het even wat oors hier, maar... Nou doe je dit met een hele ploeg vrijwilligers. Krijg je nog er net van op een gegeven moment? Nou, nee. Dat heb ik net echt.
Het motiveert iets meer eigenlijk. Ik krijg steeds meer nog dan. En dat komt misschien ook nog aan het kleren. En ik denk dat het mooi wordt. Goeiedag, ik ben even met een stokputje bezig. En bevalt dit nou wat? Werk je maar in vrijwilligers? Ja, zeker. Dat is hartstikke mooi. Die man die zet er wel terug en nou ja, ze noemen dan is er een vraagje, maar dan mag je ze even helpen en dan even uitlezen. En ze neem ik alles van je aan. Ze heeft vertrouwen in de timmerman, dus dat is altijd mooi. Nou is het op de tijd dreiging in de bouwverraad. Ja. Krijg je hem dus geen concurrenten bij? Dat hoop ik net. Er zijn wel een paar hele goeie bij. En heb je ook nooit wat ervaring met dit werk? Heb je zelf in de bouw zitten? Nee, niet in de bouw gezeten. Ik was machinist in de wegenbouw, dus heel wat ander werk. Maar er zijn een paar mensen bij ons die weten wat er gebeuren moet en dat is onze vraagbaak. Hè? Hoe is die gearworking met de vrijwilligers? Ja, best. Ja, dat is knap. Ook al wat helpen, hè? En heb je ook al eens even een momentje gewoon dat je hem dacht, nou maar wij maar even ingrijpen? Nou, nee. Bij jou wel eens wat onweerdingen, maar in de regel gaat dat wel knap, hè? Nou ben ik wel benieuwd wanneer we dit al klaar werden. Ja, dat is een hele mooie vraag. We zijn vanuit dat 15 november klaar wezen moet. Maar we zijn al bezig dat het iets later wordt. Want het is wat krap tijd.